ga met dank aan deze fantastische dames achter ons de beste homemade ketchup ooit maken. Tomaten gaan we in een gietijzeren pot leggen. Daarop leggen we rijkelijk rozemarijn en tijm, kruidnagel, chili, jeneverbes, een teentje look, fleur de sel, een beetje zesten van citroen en daarop rijkelijk honing van de bijen achter ons. Om echt dat barbecue aroma in die ketchup te krijgen, sluiten we de barbecue af met een deksel. Binnen een half uur hebben we de beste barbecue ketchup ooit.